Ook deze keer hebben wij weer een nieuw maandgerecht voor u. Deze keer is dat de gebakken bospaddenstoelen. Daar hebben wij wat kruiden bij, wat gruyère kaas, wat knoflook, daar hebben we wat truffel en we gebruiken room als de saus. Nou, als eerst gaan we de paddenstoelen bakken. Altijd lekker veel boter gebruiken bij paddenstoelen, voor de smaak. Dan gaan we de knoflook erbij doen. Dan gaat de truffel erbij. Dan gaan we de room erop doen. Dat laten we heel even een klein beetje inkoken, zodat de saus wat dikker wordt en dat hij wat meer smaak krijgt. In de tussentijd doe ik er vast wat verse groene kruiden doorheen. Dan gaan we het lekker in een bord doen. Vervolgens gaan we die gruyère kaas er mooi overheen doen. Alles mooi bedekken. En dan gaan we hem even gratineren. Zo, dan garneren we hem nog even leuk af met wat kres. Het bord is natuurlijk heet, dus dat kun je even met een handdoek. En ook dit gerecht is weer de hele maand te verkrijgen bij Hotel Asteria. Eet smakelijk!